Het stadsbeeld van Gyokya wordt voor een groot deel beheerst door de andongs met de kittige paardjes en de grobaks getrokken door de langzaam voortschrijdende sappies die zich echter, net als de auto's, moeten houden aan de wetten van het verkeer. Het Republikeinse ministerie van Voorlichting is eveneens in Gyokya gevestigd. Ter herinnering aan de conferentie op de Renville is een speciaal merk sigaretten op de markt gebracht.